Man, ze maken haat voor mij, is man. Ik kan slapen, mijn man. Kan je roepen? Weet je wat je bent? Mijn boom, als ik koud die buiten, je gaat leten en je warm ook kan wezen. Nee, man. Als je warm kijk ik daar naar zoiets. Nee, ik hoef dan koud niet doen. Ze kan dan zien gewoon nog al leten en je warm kan wezen. Mike, en ik ook. Ik kan niet, mijn boom. Mijn moedje is bijna, man. Ja, man. Dat is vooral. Ik heb ook niet meer vragen uitgelegd. Ik heb hoe is het, mijn boom. Altijd die zo, man. Ik zeg mijn boom, man. Ga eens doen, man. Kan je, man. Nee, man. Ga je aan huis toe, man. Ik zou last van je goed zijn. Ik wil niet wachten. Ik zou vragen wie ze zijn. Hou het maar de raad naar. Dat is zo mijn boom. Ga je man. Ik heb niet een huis. Ik kan niet als boefje kan kijken. Die man aan. Zij vielen maar is hier bouwen. Ik praat wat dan je op je tafel. Als ze rijden kan.